Saki, ik ga ze alleen voor die valhardlijn. Noem maar eens oprennend. Ik is gewoon een trekje, ik is heel dit verder in het boek. En nu is het, ja, weet ik niet, maar de achterkant wel, lukt me dan net zo goed. En ik had 2 dubbelen haast. Ik kreeg die achterkant net goed af. Misschien kan ik het beter dan. Want ik heb nagels. Meestal was muziekje. Nog net stikken meer nou. Ik had de verkeerde laag gehad. Kijk, het wordt net heel makkelijk, toch? Ik had een papierlaag. Kijk. Die orenlaag die kruist niet. Oh jongens, nou had het mij elk plaatje zo goed zagen, dan ben we nog wel in bezig om alles in te plakken. Oh, dit is ook al een beetje brutst. Ja, dat bedoelde ik dus. Wat stom, zei ze. Of wie doet iets fout, of het werkt gewoon niet. Hé, ik had hem! Echt? Oh nee, kak. Dat doe gewoon echt net. Oh, zo'n liemje zo gewoon mijn liemer in zaak, dat het net lukt. Ik heb ook dat aan, hè? Gewoon samen plakken. Ja. Nee, dat is heel schande. Waarom? Men krijgt ze net aan, als je dan goed stikken, dat vind ik hem schande. Haal je een beetje kapot.